Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon. In Jippe's topjobbers dus de spannende beroepen. Misschien zit er wel gat voor dichtbij. Kijk maar naar Jippe Tippe Topjobbers. Jongens en meisjes, vandaag zijn we in Jippe's Topjobbers dus gaan kijken naar de techniek in een attractiepark. En ik ga lekker in de achtbaan hier. Ja, want in zo'n achtbaan daar zit natuurlijk ontzettend veel techniek. Maar Limburg is natuurlijk ook een provincie waar ontzettend veel toerisme is. Ja, en daar is natuurlijk in de toekomst ook allerlei werk in. Ga zelf maar eens even met kijken. Wow, kent je dich toveren? Ongelooflijk. Hallo, hallo, hallo. Ik ben Jippe van de Kinderkraam. En wij hebben Stig. Hey Jippe, ik ben Vicky Vekemans van Toverland. En ja, wij kunnen hier echt toveren. Ja, Vicky, kan hier iedereen toveren zo wie Stig? Die hier werken wel. Ja, wij zijn allemaal kleine tovenaartjes. Ja, maar Vicky, wat doet Stig hier precies? Ik werk hier op de marketingafdeling en dat betekent dat ik zoveel mogelijk bezoekers naar Toverland moet halen. En dat doe ik bijvoorbeeld door een interview met jou te doen. Ja, Vicky, Limburg is een geweldig mooie provincie en er komen steeds meer toeristen naar Limburg. Ja, ik hoop dat dat nog een beetje zo doorgaat, maar ja, wat kan zich daarvan vertellen? Nou, ik hoop gewoon nog heel veel mensen uit heel Nederland en misschien ook wel België en Duitsland naar Toverland te halen. Zodat iedereen ligt over hier. Ja, maar eigenlijk, Vicky, wil ik gaat weten over de techniek. Want in zo'n pretpark daar is natuurlijk ontzettend veel techniek. Kan je zich toch even vertellen? Nou, ik weet niet zoveel van de techniek, maar dan ga ik je voorstellen aan Jan van de technische dienst. Die weet hier alles van onze attracties af. Oké, ja, want u snapt natuurlijk dat ik hier niet zomaar naartoe ben gekomen. Ik wil vooral 20 keer in de achtbaan. Nou, gaan we dat gewoon doen? Weet je wat, Jippe? Ik heb een goed idee. Ik tover jou gewoon naar Jan toe. Wow! Hey, bestig Jan. Ik ben Jan, ja. Zeg Jan, ja, ik wil graag weten over de techniek van zo'n attractiepark. Hier zo'n treintje zit er een motor in, wie in een auto. In dit treintje zit niet in een motor in, wie in een auto. Dit treintje wordt aangedreven door 40 elektromotoren die hem hier uit het station wegboosteren, de heuvel opboosteren en als er over de heuvel heen is, dan komt er vanzelf weer terug in het station hier. Aha, wie heeft het zwaartekracht geloof ik, of niet? Daar heeft het ook mee te maken, joh. Zeg Jan, maar moest je snoesteren in zo'n attractiepark zit ontzettend veel techniek op zich daar overal verstand van. Daar hebben we overal verstand van, joh. Ja, wat heb ze daarvoor moeten leren dan? Daar heb ik een technische opleiding mechanisch en elektro voor gevolgd en een groot aantal cursussen daarna nog. Oké, want ja, er zijn een hoop attracties hier en er zit natuurlijk overal techniek in. Maar zullen we eens even naar een andere attractie gaan kijken dan? Dat is goed, joh. Dan gaan we nu naar een andere attractie kijken. Wow, nu moest je eens kijken waar je nu in zit. In een supercoole auto. Ja Jan, nu kan je me veel vertellen. Maar hier zit toch zeker wel een automotor in, of wie zit dat? Nee Jippe, hier zit ook geen automotor in. We willen die uitlaatgassen niet in het park hebben. Ja, maar wie werkt het dan, hè? Wat zit hier voor een motor in, hè? Hier zit een elektromotor in. Trucjes die lopen via een rails. En via die rails hebben ze een vaste baan dat ze rondlopen, dus de kun je ook niet sturen. En via die rails krijgen een elektromotor de stroom, zodat de trucjes kunnen vooruitreden. Ik zou zeggen, zet maar aan het ding, dat ik eens even met gaan. Rijden in een wagentje. Pop, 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 pop. Pop, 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 pop. Rijden in een wagentje. Pop, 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 pop. Zo Jeppe, nu zijn we bij het serieuze werk, de boosterbike. Oh ja, en wie snel gaat dit dan, hè? De boosterbike gaat 75 km per uur. Poeh, ja, ik weet niet of ik dat wel aandurf. Jawel Jeppe, du durft dat aan. Ja, maar vertel me liever hoe dat precies werkt. Dat werkt, de boosterbike die wordt door 2 gigantische motoren gelanceerd. In 2 seconden naar 75 km per uur. En zo gauw als er over de eerste heuvel is,
Door zijn snelheid en zijn gewicht komt er weer terug in het station. Poeh Jan, ik weet niet of dit wel gaat voor mij is, want dat is toch wel heel erg snel. Maar ik denk dat ik liever terug gewoon naar dat treintje. Die achtbaan, dat is meer gaat voor mij. Weet ze, zet het ding maar aan voor de jongens hier. Zeg Jippe, kom er eens uit. Je hebt er nou al 20 rondjes in gezeten. Het is zo wel genoeg hoor. Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon.